Een ISO 9001 klachtenprocedure opzetten die je in de praktijk ook daadwerkelijk gebruikt. Dat kan een uitdaging zijn. In deze video help ik je ermee op weg. Het opstellen van de klachtenprocedure is een vereiste vanuit de ISO 9001 norm. Hierdoor wordt het vaak als een moedje gezien en blijft het vaak liggen binnen de organisatie. Het achterliggende doel van de klachtenprocedure is om feedback te ontvangen van klanten, processen en interne medewerkers op hun uitvoering van de processen. Daarnaast geeft het inzicht in de verwachtingen, eisen en wensen van de stakeholders, waarmee je ook uiteindelijk klanttevredenheid kunt verbeteren. De ISO 9001 norm legt een aantal eisen op voor je klachtenprocedure. Denk dan voornamelijk aan de melding van de klacht, het nemen van maatregelen, het nemen van preventieve maatregelen, het beoordelen van de doeltreffendheid van de maatregel en eventuele verbeteracties op je klachtenproces. Hierdoor wordt de plan-do-check-act-cyclus in de organisatie periodiek herhaald. Wanneer je een klachtenprocedure gaat opzetten in je managementsysteem, is het allereerst van belang om verantwoordelijke aan te wijzen. Deze persoon is verantwoordelijk voor het beoordelen van de klachten, het nemen van maatregelen, het beoordelen van de maatregelen, het bepalen van de doeltreffendheid en uiteindelijk het behoren van de maatregelen in je managementsysteem. Vanuit de ISO 9001 is het van belang om je werkwijze rondom klachtenafhandeling te beschrijven in een proces. Let daar wel vooral op dat je niet te veel in detail treedt. Het moet wel praktisch blijven. Houd bij het beschrijven van je proces vooral rekening met de kritische punten, zoals verbetermaatregelen en preventieve maatregelen om een klacht te voorkomen. Alleen op die manier houd je uiteindelijk je proces werkbaar en praktisch in de organisatie. Wil je meer weten over het inrichten van je klachtenprocedure? Lees dan het hele artikel op deze website. Wil je meer weten over de ISO 9001 norm? Neem dan vooral contact met ons.